Een grote brand heeft zaterdagavond een autobedrijf aan de oorslag op het industrieterrein in Berlikum in de as gelegd. De brand in de loods met auto's werd even voor 8 uur ontdekt en was bij de aankomst van de brandweer al uitslaand. De brandweer schaalde op naar grote brand en kwam met veel eenheden ter plaatse om de brand te bestrijden. Aan het pand viel niets meer te redden. Daarom werd besloten om de verspreiding van het vuur naar andere panden tegen te gaan. Hier zijn de brandweerlieden in geslaagd en rond 9:30 was de brand onder controle en kon het nablussen beginnen. Bij de brand is een onbekende hoeveelheid asbest vrijgekomen. Dit zat in het dak van de loods verwerkt en is in de directe omgeving terechtgekomen.